Jiske, verrassende naam hier bij het NK Tennis. Ja, voor jezelf iets minder verrassend. Ja, ik wist natuurlijk zelf wel al dat ik de wildcard had aangevraagd. Ja, ik ben de laatste tijd best wel weer veel aan het trainen en sta ook daarnaast nog met de talentengroep veel op de baan. Omdat ik daar als mentor/coach aan het werk ben. En je merkt als je weer meer uren begint te maken dat de vastheid weer terugkomt. En dan ook wel de drang om toch weer die competitie aan te gaan. Ja, want als ik jou hier zie spelen, dan ziet het er heel solide uit. Maar het ziet er ook heel ontspannen uit. Het is wel lekker. Ja, het is lekker. Het is niet allemaal ontspannen hoor. Want heel veel mensen zeggen nu van ja, maar nu is het toch alleen maar voor de leuk. Ja, zo werkt het gewoon niet. Als je zelf heel competitief bent geweest en topsporter bent geweest, leg je jezelf denk ik toch altijd weer druk op. Maar ja, ik heb deze week gemerkt dat ik gewoon heel erg geniet van die wedstrijden spelen en weer die vechtlust in mezelf naar boven halen. En dat was ook een beetje wel de test deze week. Als dat er niet zou zijn, dan zou ik er niks meer mee gaan doen. Maar ja, ik merk dat het vuurtje nog niet helemaal gedoofd is. Ja, want je zegt zelf al voor de leuk en topsporter geweest. Is het topsporter geweest? Nou ja, ik draai niet meer het fulltime programma wat ik voor Rio deed. Ik sta nog wel redelijk veel op de baan en doe nog veel in de fitness. Dus wat dat betreft voel ik me gewoon wel fit. Maar ik heb ook gewoon nog een baan naast. Dus ja, ben je dan topsporter? Dat weet ik niet. Alleen ja, ik merk dat ik nog mee kan komen. En ja, daar geniet ik van. En ik ben ook nog wel iemand die nog steeds wil leren op de tennisbaan. Ik ben nog steeds op zoek naar dingen waardoor ik eigenlijk een betere tennisspeler kan worden. Ja, want je hebt er een baan naast. Maar goed, ontslag nemen kan. Zou je dat willen? Zou je een comeback willen maken? We hebben het er eerder over gehad. En toen zei je, nee, dat ga ik niet doen. Maar als ik je nu zie spelen, dan denk ik, nou ja, je kan meekomen. Dus is dat veranderd? Ik denk dat ik op zoek ben naar gewoon voor mezelf de beste combinatie. Ik vind heel veel dingen in mijn werk ook heel leuk en daar krijg ik ook energie van. Dus het is ja, voor nu even een zoektocht. Wat is voor mij de ideale situatie weer? Ik denk niet snel dat ik zou terugzeggen, dat ik snel zou zeggen, ik ga weer vol voor tennis. Nee, oké, dus als ik zeg Tokio, dan zeg je nee joh. Nee, als ik naar Tokio had gewild, dan had ik veel eerder weer de baan op moeten gaan. Dan had ik ook gewild dat een 4-jaren plan zou worden. Dus dat is niet mijn ambitie. Wat is je ambitie dan wel? Ik ga het nu gewoon stap voor stap bekijken. Ik heb ingeschreven voor Australië, dus ik ga daar naartoe. Daar ga ik 2 toernooien spelen, een superserie en een ITF 1. De wildcard voor de Grand Slam heb ik helaas niet gekregen. Maar ik merk gewoon dat ik zin heb om weer ja, toch wel die toernooien te spelen. En ik heb altijd heel erg genoten van Australië. Dus ja, op een gegeven moment kwam de vraag ook bij mij van ja, waarom niet? Waarom, als ik dit nu leuk vind, waarom zou ik het dan niet doen? Ja, is dat het dan ook eigenlijk? Waarom niet? Ja, ik denk dat het een beetje is. En ik was zelf ook heel erg aan het worstelen in het begin met de vraag, ja, maar wat wil ik er dan mee? En wat is dan mijn ambitie? Want ik ben altijd een heel gedreven persoon geweest met duidelijke doelen. En dat ik die niet had, daar was ik zelf een beetje mee aan het worstelen. Totdat je erachter komt dat je dat misschien wel helemaal niet hoeft te hebben. Maar ook gewoon kan genieten van het spelletje. En ja, uiteraard, als ik op de baan sta, dan wil ik wel winnen. Dat zit er nog in. Ja, dus dat gedrevene wat je had. En daar ook die druk van ik moet. Dat is er nu af. En daardoor is het misschien gewoon wel leuker. Anders. Maar ja, ik leg mezelf toch wel weer druk op. Ik had deze week op de eerste dag van Marjolein gewonnen. Ja, dan krijg je toch weer druk van ik kan misschien wel nummer 1 van de pool worden. Dus het is er niet helemaal vanaf. Nee, en dat ben je nu geworden. Dus halve finale. Waar gaat dit eindigen? Ja, geen idee. Ik weet nog niet wie mijn tegenstander is in de halve. En ik ga het gewoon per wedstrijd bekijken. Maar ik geniet op dit moment vooral gewoon van het feit dat ik nog mee kan doen met de toppers. Want dat zijn de wedstrijden waar je van geniet. Nou, blijf lekker genieten. Dankjewel.